De ketel eerst, dan komt het gerechtshof, de hoge hieren in de wagen, het bestuur. En gisteravond op een spectaculaire wijze de nieuwe Vorst Lucifer bekendgemaakt. En komende dinsdag, dat zal er op Steel ook weer een ketelgericht plaatsvinden. En we hebben in de kranten al kunnen vernemen dat er weer recht wordt gesproken wat krom is morgen in Steel. Het gerucht gaat rond en een zeer bekende, sommigen zelfs zeggen al beroemde tegelsen, morgen ook voor het gerecht moeten verschijnen. Maar dat kunnen we natuurlijk allemaal zien als we morgen naar Steel gaan. En dan zien we de ketel al heel hel blazen. Dit is de klaarvuur voor morgen. Dit zit van geef degene die fout zien maar vers aan mij. Maar onze aandacht gaat eerst in een optocht naar de nieuwe Vorst Lucifer. Ik zei het net al, gisteravond bekendgemaakt, de nieuwe Vorst Lucifer. De eerste keer dat het allemaal boete plaats heeft gevonden met een schitterend vuurwerk, Bengaals vuur, knetteren, gillende keukenmeiden, vuur, rook en vuur. En daaruit kwam te voorzien Erik Aers. Binnen is het toen ontmaskerd, is het toen bekendgemaakt en deze tijd bovenin de ketel. Een uniek stukje volkscultuur in onze vastelavond, de Steiler Duvels. En we kijken nog even naar de ketel die morgen de hoofdrol heeft in het ketelgericht.